Het bedrijf groeit de laatste jaren flink. Het tal banen gaat van 80 naar 120. De meiwerkers komen te werken in een 4-ploegendienst. Er wordt dan continu iers maken. Het bedrijf zal in eerste instantie mensen die nu nog via een uitstuurbureau werken in het iersfabriek een vers contract aanbieden. Het gaat goed met Holiday Ice. Wij zitten in een opgaande lijn. Dus producten vinden nog steeds gretig uittrek in 22 landen. Dat is de ene kant. En aan de andere kant, wij willen een aantrekkelijke werkjouwer wijzen, worden en bloeien. En wij hebben het personele oerlijn van 3 naar 4 ploegen. Is een hele goede oplossing om daaraan tegemoet te komen. Het bedrijf zal in eerste instantie mensen die nu nog via een uitstuurbureau werken in het iersfabriek een vers contract aanbieden. Een aantal mensen die hier al jaren via een uitzendbureau werken, die wonen graag vers in dienst. En dat is een hele mooie graadmeter om te weten dat een aantrekkelijke werkjouwer bent. Het succes van de fabriek komt nevens harren om ze het eigen bedrijf beter op de merkwitte te zetten. Nou, wij zien vol vertrouwen naar de toekomst, maar dat komt net vanzelf. Je moet er scherp aan de wind varen bloeien. En dat geldt in het hele palet. Dat geldt van productinnovatie, dat geldt tot kostprijs, dat geldt tot productiviteit. Dat geldt dat je goed omgaan moet met die personeel. Dan best een inhoudershand ik voor op termijn. En de ijskoos, die rol je van nu aan dus 24 uur dijs van deze baan.